Een robot bouwen, vervolgens programmeren, daarna heel veel leren en dat allemaal in teamverband. Het klinkt als een klus voor studenten van een technische universiteit, maar in de praktijk is het een groepje leerlingen van groep 7 en 8 van de Prins Willem van Oranje School uit Terneuzen. Zij doen namelijk mee aan de Lego League Challenge. Een competitie waarin groepjes het tegen elkaar opnemen met het voltooien van missies. Ja, hier heb je bijvoorbeeld een missie, dan moet je eerst het zand eraf trekken, daar krijg je dan bijvoorbeeld 20 punten voor. En dan het schip omhoog duwen, daar krijg je dan 10 punten voor. En dat moet je allemaal met die robot doen? Ja, dan moet je dan allemaal in die robot programmeren en elk stukje heeft zeg maar zijn eigen cijfer. En dan kan je hier gewoon op 1 klikken en dan doet hij een missie. Als dat nog allemaal niet moeilijk genoeg is, moeten de leerlingen ook nog iets innovatiefs bedenken. En dat rondom het thema archeologie. Het begon met het vaststellen van een probleem om vervolgens de oplossing te verzinnen. We hadden eigenlijk als probleem al heel snel bedacht dat we wouden zorgen dat archeologen dingen sneller konden oplossen. Dus we hebben er eigenlijk van bedacht om misschien een app te maken en toen hebben we hem eigenlijk met z'n allen verder gebouwd. Je ziet gewoon, dit hebben we gebruikt voor de wedstrijd om te laten zien en dit is onze app. En met de app konden mensen elkaar appen en locaties sturen, zodat archeologen en mensen die rondom archeologen werken elkaar makkelijker en sneller konden helpen. Als je bijvoorbeeld iets vindt of wat dan ook, dan kunnen archeologen een soort van hulpoproep doen eigenlijk. En dan elkaar laten weten dat er hulp nodig is ergens. En dat doen we eigenlijk zodat opgravingen en zo allemaal sneller kunnen gebeuren en met meer mensen tegelijk. Het programmeren gaat Tijn nu goed af, maar dat ging zeker niet vanzelf. Je moet het wel onder de knie krijgen. Duurde dat lang voordat je het helemaal onder de knie had? Met een beetje hulp van anderen, ook van teamgenoten, is het uiteindelijk toch wel gelukt. En vooral dat samenwerken is belangrijk, want dat weegt erg zwaar bij de jury. En hoewel dat op zich vrij vloeiend verloopt, gaat het allemaal niet zonder slag of stoot. Ja, soms zijn er een paar ruzietjes, maar dat is zo weer opgelost. In Vlissingen stond onlangs de regiofinale op het programma. Door de goede samenwerking, de snelle tijden bij de missies en het volgens de jury goede innovatieplan ging de Prins Willem van Oranje School er vandoor met de winst. En een ticket voor de landelijke finale. Ja, wij haalden daar 205 punten en ook heel erg door ons innovatieproject zijn we nu door naar de landelijke finale. Nou, ik denk dat we het allemaal wel echt heel erg spannend vinden. Ik vooral in ieder geval heel erg. We moeten dus inderdaad naar Groningen. We gaan daar met z'n allen slapen op een boot. Dus het wordt wel heel gezellig, alleen het is wel heel spannend. En dat wordt gewoon wel heel spannend en groot. Mocht het zo zijn dat ze op 14 maart ook in Groningen indruk maken bij de jury en winnen, kunnen ze doorstromen naar het wereldkampioenschap in de Verenigde Staten of het Europees kampioenschap in Griekenland.